We weten natuurlijk al een paar dagen dat de storm gaat komen, dus we zijn al dagen aan het opruimen. Dus iedereen weet dat het ziekenhuis in verbouwing is, dus overal ligt materiaal, dus dat zijn we aan het opruimen. We hebben onze crisisdraaiboeken, toevallig hadden we die onlangs weer geüpdate en ook opnieuw belicht, maar die hebben we nog een keer weer gedraaid of alles klopt wat er moet kloppen. De generatoren, die heel belangrijk zijn van het ziekenhuis, hè, want als de stroom uitvalt en die kans is aanwezig, dan willen we in ieder geval zorgen dat het ziekenhuis kan blijven draaien. Dus die hebben we getest, nog een keer contact met firma's gehad van jongens, wat is het 24-uurs programma daarvoor als er ingegrepen moet worden. En we weten dat de generatoren 4 dagen lang kunnen werken. Nog een keer gekeken naar voeding, we hebben teams beschikbaar die eigenlijk alles gecontroleerd hebben. Maar ook een hoop mensen beschikbaar gekregen die hier vannacht gaan blijven bijvoorbeeld. Dus heel veel mensen blijven hier die voor de operatiekamers, van de radiologie, van het laboratorium, van de voedingsdienst, medisch specialisten. Want als het ziekenhuis niet bereikbaar is of er zijn noodgevallen, dat we in ieder geval gewoon de mensen hier ter plekke hebben. Want het ziekenhuis is zoals iedereen weet een 24-uursbedrijf. Er zullen keizersnedes blijven komen, er zullen ongelukken zijn. Dus die mensen, echt grote dank ook dat die hier vannacht blijven. En ook een hoop andere mensen hebben vandaag bijvoorbeeld nog zandzakken gevuld en computers op hogere plekken gezet en heel veel dingen gedaan om te zorgen dat we hopelijk zo goed mogelijk in ieder geval gewoon door de storm komen. Zo min mogelijk overlast hebben, zo min mogelijk schade hebben en gewoon onze patiënten ook niet te dupe hoeven te laten worden. Was het nodig om extra personeel in te schakelen? Nog niet, maar wel voor vannacht. Dus vannacht zijn er meer mensen dan normaal, omdat normaal hebben we teams in huis, maar ook teams thuis. De teams in thuis die laten we nu in huis komen, dus die blijven hier slapen. Puur voor het geval dat het nodig is en dat we in ieder geval hier gewoon kunnen komen. Maar er hebben wel heel veel mensen vandaag meegeholpen om in ieder geval gewoon die zandzakken en alles op te ruimen, want dat was wel een grote opgave. Oké, over de structuur zelf, dus het gebouw van de hospitaal, er is geweest overstromingen en dat soort dingen. Wat is de status nu van de gebouw? Ja, we zijn heel veel in contact met SOGA, ook op gewezen van hoe belangrijk het is dat nu ook hun werkplaats en alles wat zij gedaan hebben de afgelopen weken wat er ligt opruimen. Die zijn nog hard bezig. We weten inderdaad dat er in het verleden heel veel lekkage ook is geweest. Dus we hebben heel veel extra emmers ingekocht. Maar we gaan ervoor zorgen dat we, hopelijk als er ergens lekkage is, dat we er snel bij zijn, dat de schade beperkt wordt. En dat in ieder geval dat we van de afgelopen weken, maanden, jaren, daar waar het mis is gegaan, dat in ieder geval, daar hebben we hard aan gewerkt en ook op kunnen lossen. Dus, maar ik weet bijna wel zeker dat er wel iets natuurlijk misgaat. Maar daar zijn we de hulp mensen voor in huis. Dus we kunnen als het goed is heel snel ingrijpen en die problemen oppakken. Wat voor soort communicatieafspraken zijn er tussen de hospitaal en de andere noodinstanties? De BRA is in deze de leidinggevende eigenlijk over de crisis in Aruba. Dus de BRA heeft heel diep contact met een crisisstructuur hier in het ziekenhuis. Dat is een kleine groep mensen. Die hebben direct veelvuldig dagelijks per uur op dit moment contact met de BRA. En samen kijken we van hoe staat het ziekenhuis ervoor, hoe staat het land ervoor, wat kunnen we voor elkaar doen. En zorgen dan samen eigenlijk voor dat de bevolking beschermd wordt. En voor ons in ieder geval ook dat onze patiënten in huis beschermd zijn en onze werknemers ook beschermd zijn. Maar in ieder geval intern hebben we vervolgens een structuur waarin de juiste mensen naar de juiste plekken kunnen communiceren. We hebben ook noodwalkie-talkies. We weten dat natuurlijk soms de telefoon kan uitvallen, dus we hebben allerlei dingen verzonnen om te zorgen dat we in ieder geval gewoon bereikbaar zijn en beschikbaar kunnen zijn.